Televidente bom na outro edição de Time Out. Agora em Time Out nós vamos para pedir uma atividade de Spending for Charity, que também tem um lugar dia 28 de fevereiro venidero. Nosso invitado para hoje é o senhor Leo de Hertog, que nos encarga com o projeto aqui. Nós vamos para um Time Out cortico, se que nós estamos conversando com o senhor Leo de Hertog. Televidente, dank je voor ons stond ook een Leo de Hertog de Spending for Charity. Spending for Charity, je hebt het ooit gedaan in het verleden? Ja, we hebben het een aantal jaren geleden gedaan op Momba Beach. Ja, nou begrijp ik. Ja. 24 uur spinningmarathon. Is dit hetzelfde? Is het kort, langer geworden? Nee, het is korter geworden. Ja? Hoe lang duurt deze? Deze duurt 12 uur. Van Dus de 28e van 's morgens 8 uur tot 's avonds 8 uur. Waarom zijn jullie er 12 uur gegaan en niet 24 uur? Ja, dat was eigenlijk de reden dat je op een gegeven moment tijdens die 24 uur... Nee, niet organisatorisch, tijdens die 24 uur, die nachturen zijn... moeilijk? Nou, een beetje saai, een beetje. Dus we hebben gezegd, oké, dan houden we het kort, maar compact. En misschien ook omdat de opzet iets anders is. We hebben dus niet gezegd voor een bedrijf spint 12 uur. Maar ook in het kader dat je zegt van Aruba als brug tussen, noem maar, Europa en Amerika, dacht ik aan van overheid ontmoet bedrijfsleven. Dus een sponsor die verzorgt 6 uur spinning en daaraan gekoppeld wordt een ministerie en die gaan de mensen zo. En die gaan ook 6 uur spinnen. Oh. Dus we hebben al een aantal ministers die ook op de fiets gaan ze zitten. meedoen? Ja. Je moet kijken. Dan moet je komen kijken. Zeker weten. Ja. Het wordt iets moois. Ja. Spinning for Charity, wat jullie opbrengen, wat gebeurt er met het geld? Dat is voor de pas opgerichte of in oprichting zijn de Sport for Youth Foundation. Sport for Youth? Ja, Sport for Youth Foundation. Wat is de doelstelling van Sport for Youth? We hebben hem opgericht in verband met, ik was projectleider van het kunstgrasveldje bij Centro Barrio Brazil. En toen wilde de overheid, dus Minbresli, wilde nog 10 van die veldjes. Maar goed, ja, nog 10. Nee, maar goed, 10 is goed hoor. Maar 10 is goed, zeker weten. Verspreid over de barrio's. Ja. En omdat we dus al min of meer zeker zijn van een aantal van die veldjes, die dus bijvoorbeeld de... Zitten we toch hier te praten over de kruifveldjes? Ja, nee, dus ongeveer dezelfde grootte, dus, maar dat soort veldjes. Maar het kunnen ook, hangt een beetje vanaf in welke buurt, dus bijvoorbeeld het kunnen ook multifunctionele veldjes zijn. Dat je zegt van bijvoorbeeld FCCA, die kiest misschien voor, FCCA gaat ook een aantal veldjes aanleggen in de FCCA-wijken. In samenwerking met jullie? In samenwerking met ons, ja. Goed. Televidente, laten we ons weer met hem uitkorten. Ik heb ons weer bij gezegd, van de masker, senhor Leo de Hertog. Televidente, dank je voor ons senhor Leo de Hertog, die Spinning for Charity. Het gaat interessant worden. Ja. Hoeveel teams moeten jullie hebben? Nou, we hebben... Hoeveel sponsors moet je hebben? Laten we daar beginnen. Ik heb de beschikking over 15 fietsen. Oké. En daarvan ik heb dus op het ogenblik al 10 toegezegde sponsoren die dus gaan fietsen. Oh, ja. 10? Dus 10 maal... 10 maal... 12? Zeg maar 6 en dan 6 van de overheid. Maar er zijn bijvoorbeeld bepaalde bedrijven die hebben mensen die zeggen van ik wil 2 uur fietsen, dus die fietsen van 8 tot 9 en die fietsen van 11 tot 12. Ja. Het hangt van de mensen zelf af. Zij moeten dus samen, 2 teamcaptains moeten samen dus die 12 uur volmaken. Is er een speciale keuring misschien voor deze mensen? We hebben de bus de Salut, die komt ook. Die komt er? Oh, ja, dus, mooi. Dat zou het beste zijn. Ja, zeker. Ja.
hoe noem je dat? Preventief werk in deze gevallen. Ik weet niet of je nog herinnert, we hebben toen tijdens die vorige spinningmarathon was er iemand die die ziek is 24 uur zou willen spinnen achter elkaar. Ja, dat is moeilijk. En die is er na 22 uur is die eraf gevallen. Ja, zeker. Wegens een hongerklop. Ja. Kijk, waar wordt het gehouden? Het wordt gehouden op de parkeerplaats tussen het bestuurskantoor en Renaissance. Daar in de buurt waar ooit die toeristenbureau was? Ja, daarachter. Toeristenbureau? Ja. Oh, oké. Dat is een goede pleintje daar. Ja, een mooi pleintje. Ja, en, wordt er een stage gemaakt? Ja, er wordt een stage gemaakt. Okay. En wat we dus ook doen is dus voor de sponsoren is dus ze krijgen een tentje die nu allemaal langs de kant staan voor hun producten. En er worden steeds, radio en televisie wordt omgeroepen wie er spint en welk bedrijf er spint. Dus er wordt veel reclame gemaakt voor de sponsoren. Ja. Wie is belast met de reclame, met de marketing van deze product? We doen samen met iemand van Gio Capriles van Sociale Zaken. Okay. En we doen alles met z'n tweeën. Fantastisch, fantastisch. Ja. Ik zie dit groter worden hoor. Kan het? Toevallig was ik gisteren bij Majoniersgezenne en ik weet niet, ik heb daar achtergelaten, ik weet niet of ze meedoen, maar zij waren ook van plan om zo'n spinning for charity te gaan opzetten in de toekomst, ook voor een goede doelen. Van wie zijn de fietsen? De fietsen zijn nu nog de fietsen zijn van Healthy Living, omdat zij dus uitgebreid zijn boven die zalen zijn weg, dus de spinningruimte van hun is voor andere doelen. Daar zit nu het gymgedeelte. Oh, dat wist ik niet. Ja. Dat wist ik niet. Ja. 8 uur 's morgens, wie mogen er meedoen? Dus hebben jullie een leeftijdsgrens? Nee hoor, nee. Op een gegeven moment er zijn mensen die tot hogere leeftijd die willen meedoen? Ja, ik doe zelf ook mee, dus ja, mooi, tot hogere leeftijd. Ik ben nog jong, joh. Dankjewel. Ja. Nee hoor, er is geen leeftijdsgrens. Oké, dat is mooi. En we hopen dus, en misschien kan het door deze, we hopen dus nog 1 of 2 of een aantal bedrijven te vinden die hier aan mee willen doen. Hoe kunnen ze in contact met jullie komen? Ze kunnen mij mailen, dat is leodehebber@gmail.com of bellen op 592-7282. @gmail.com, daar kunnen ze jullie op bellen. Dus jullie hebben nu al 10 teams? 10 teams. 10 teams die klaar zijn? Ja. Dus, en jullie kunnen tot maximum 15 gaan? Ja. Dus jullie hebben nog de mogelijkheid voor 15. 2 weken de tijd? We hebben nog 2 weken de tijd. En er zijn nog een aantal brieven uit, dus en mails uit, en waar we nog geen antwoord op gehad hebben. Dus ik denk wel dat we volkomen. Ja. Fantastisch, ja, fantastisch. Ja. Televidente, reservai fecha 28 de februari. Se você participar de Spinning for Charity, chama-nos amigo Leo de Hertog na telefone 592-7282. Escreve 592-7282. Eu vou participar de tremendo Spinning for Charity que tem lugar. Pariba de Renaissance Hotel, onde eu estava antes oficina de turismo, em Nanta vai ter um lugar dia 28 de februari. Começaram a de 8 da manhã para 8 da noite. Jongen, succes. Dank u wel. Succes met je grote evenement hier. Dit zal groot worden. Ik hoop het. Ja, zeker weten, zeker weten. Ik hoop het. Succes. Dank je wel. We zien elkaar weer. Ja.